Goedemorgen alle aanwezigen. De voorzitter van de Nationale Assemblée, mevrouw Jennifer Geling-Simons. De voorzitter van Aruba, de heer Juan Thijssen. De voorzitter van Curaçao, de heer William Millersen. En de voorzitter van Sint Maarten, mevrouw Westcott Williams. Ik heet u van allen welkom bij deze persconferentie. Na een week van intensief overleg zijn wij op het moment gekomen waarbij de 4 voorzitters de gemeenschap meer informatie gaan geven over het overleg dat gevoerd is. Ik geef nu het woord aan de voorzitter van de Nationale Assemblée, mevrouw Jennifer Simons. Dank u wel. Alle leden van de pers hier aanwezig. We hebben, zoals al eerder aan u meegedeeld, een grote delegatie van 3 landen, parlementen van 3 landen, om met elkaar af te stemmen over hoe we het contactplan dat toch al heel wat jaren bestaat tussen onze landen moeten vernieuwen. Vernieuwen om 2 redenen. Ten eerste is de staatkundige positie van verschillende van de landen intussen gewijzigd. En ten tweede is de wereld ook veranderd. We hebben toch wel gekeken naar de mogelijkheden die we zouden hebben als landen met elkaar samen te werken. Er is belangstelling getoond in het voorgesprek, de verschillende voorgesprekken. En dat was dus het tweede wat we wilden doen. We wilden ons contactplan in zoverre vernieuwen dat we opnieuw onze verschillende mogelijkheden om samen te werken daarin verwerken. En dat is gebeurd. We hebben gesproken met elkaar, we hebben de delegaties veldbezoeken laten afleggen, waardoor ze betere indrukken konden krijgen en dat is gebeurd. Aan het eind van onze deliberaties, onze veldbezoeken, hebben we dan ook een slotverklaring die we u willen voorhouden. En ik vraag aan onze mensen om dat voor te lezen, zodat we dat niet zelf hoeven voor te lezen. En dat is wat wij met elkaar zijn overeengekomen, dat het bezoek voor ons heeft betekend. Goedemorgen aan de pers. Happy Valentine voor jullie allemaal. Het is echt een mooie dag vandaag, 14 februari. En we zijn in Suriname gekomen voor een contactplan samen met Curaçao en samen met Sint Maarten. Ik was zelf daarbij in 2009, contactplan. En het duurde toch een paar jaren, maar we zijn toch bijeengekomen en dat is belangrijk. Wat ik moet zeggen namens de delegatie van Aruba, dat wij echt blij zijn en tevreden zijn met het bezoek, met de vergaderingen. We hebben dus bepaalde punten overeengekomen voor de toekomst. En dat zal zijn dat wij dus elke keer, dus wordt het roulatie, dat dus volgend jaar wordt het bij ons op Aruba. Daarna misschien Sint Maarten, dan misschien Curaçao, dan weer Suriname. Dan blijven we met tenminste 1 keer per jaar gaan we dus samen bijeenkomen om bepaalde onderwerpen te bespreken. En dat zijn heel belangrijke onderwerpen zoals, wat wij overeengekomen zijn ook, bijvoorbeeld landbouw, veeteelt, visserij. Je hebt toerisme wat betreft ecotourisme. We gaan onderwijs, we hebben vooral de handel en je hebt ook andere onderwerpen die echt belangrijk zijn voor de landen, voor een samenwerking. Dus wat ik moet zeggen, en dit is ook gebaseerd op de banden die we hebben, historische banden die we hebben, familiebanden die we hebben. We spreken dezelfde taal, we kennen elkaar. Dus ik denk, ik ben positief daarover, optimistisch. Ik denk dat dit heel goed zal zijn en dat we goede voordelen uithalen voor onze samenlevingen, bijvoorbeeld Aruba, Curaçao, Sint Maarten en ook Suriname. Daarom ben ik tevreden daarvan en ik weet zeker dat dit een goede relatie zal zijn voor de toekomst. Dank u wel aan jullie allemaal. Goedemorgen leden van de pers, ook dus het volk van Suriname, dus ook namens mij dus een Happy Valentijnsdag. Voor ons hier zijn, dus gedurende dit contactplan was zeer belangrijk, want de laatste 2 jaar werd er vaak over gesproken, dus om dit contactplan te hervatten. Zoals mijn collega van Aruba reeds zei, dus het laatste contactplan vond plaats
in 2009. En wij dus van het nieuwe parlement van Curaçao, wij zijn ervan overtuigd dat dit zeer belangrijk is, gezien dus de historische banden tussen ons eiland, ons land en Suriname. Dat dateert sinds het begin van de 20e eeuw. Familiebanden. De achternaam Millersen trouwens is een Surinaamse achternaam. En er zijn dus veel dingen dus die wij samen kunnen doen. En gezien dus de connecties die we hebben. Wij weten allemaal dus dat voor wat betreft dus luchtvaartverbindingen, dus er zijn ups en downs. We hadden een tijd dus dat het vliegen tussen Curaçao en Suriname iets goedkoper was wanneer er meer maatschappijen er waren. We hebben problemen met scheepverbinding, want we zitten hier te praten dus over dus, handel tussen Curaçao, tussen de landen en Suriname. En hiervoor is nodig ook een goede scheepsverbinding. Hè? En daaraan moet ook gewerkt worden. Want om de kosten zo laag mogelijk te houden voor de handelaar is het belangrijk dus dat we ook goede scheepsverbinding hebben. Want de luchtvaartverbinding is altijd ietsje duurder. Dus in principe kunnen we zeggen dat wij als Curaçao zijn zeer hoopvol gestemd dat dit nieuwe contactplan vele voordelen zal bieden. Niet alleen dus op die sectoren die mijn collega reeds dus heeft genoemd, maar ook dus voor wat betreft sport en ook cultuuruitwisseling. Want ik was vroeger ook voorzitter van ons Olympisch Comité en in die tijd hadden wij vaak gesproken over de Arnasuurspelen, Aruba, Nederland en Suriname. En er werd vaak over gesproken, er heeft nooit plaatsgevonden. En dat is zeer belangrijk, dus dat zoiets een plaats kan vinden uiteindelijk tussen de landen van het Caribisch deel en Suriname. Suriname is ook Caribisch toch? Caribisch-Zuid-Amerikaans. Maar in ieder geval dus dat wij ook hieraan zullen moeten werken. Wij zijn ook zeer hoopvol gestemd en zien dus een zeer goede samenwerking tegemoet. Dank u wel. Collega-voorzitters, dames en heren leden van de pers, goedemorgen. Laat mij allereerst de voorzitter van de DNA, de commissie en het staf bedanken voor de wijze waarop wij zijn ontvangen als Sint Maarten, Curaçao en Aruba. De voorbereidingen en de ontvangst hebben zeker bijgedragen tot het succesvol kunnen afsluiten van deze contactplan. Het verschijnsel contactplan is niets nieuws. Maar dat wij na zoveel jaren het weer hebben opgepakt als Aruba, de voormalige Nederlandse Antillen en de eilanden die daarbij waren betrokken, met Suriname, getuigen van het besef hoe belangrijk het is dat de volksvertegenwoordigers van de landen bij elkaar kunnen komen om gezamenlijke onderwerpen te bespreken. Ik wil ook de collega's van Aruba en Curaçao bedanken, de heer Thijssen en de heer Millersen, voor hun inzet om dit gedaan te krijgen, zodat wij hier vandaag in Suriname kunnen zitten en kunnen mededelen waar wij het over gehad hebben. Sinds de laatste contactplan in dit verband zijn er natuurlijk veel ontwikkelingen op mondiaal gebied die hebben plaatsgevonden. Wij hebben juist vanwege dat soort ontwikkelingen hebben wij de uitdagingen kunnen bespreken, maar misschien ook juist vanwege de uitdagingen ook de kansen met elkaar kunnen bespreken. En aan de hand van die beide het gehad kunnen hebben over de samenwerking. Samenwerking in dit verband is ietsje gemakkelijker vanwege, zoals door alle collega's naar voren gebracht, de gezamenlijke historie die wij hebben en hebben kunnen delen. In deze week
is er in Suriname zeker de eerste stap gezet om dat te kunnen identificeren en ook namens onze bevolkingen te kunnen kijken naar hoe wij kunnen samenwerken op velerlei gebieden natuurlijk, maar zeker wat betreft de economische ontwikkelingen, verdere ontwikkelingen van onze landen kunnen bespreken, zodat wij gezamenlijk kunnen overeenkomen. Hoe kunnen we daar verder mee omgaan? Dus niet alleen ben ik zeer dankbaar voor de gelegenheid nu als land Sint Maarten bij dit overleg te kunnen zitten. Nogmaals namens de delegatie van Sint Maarten hartelijk dank aan iedereen die het mogelijk heeft gemaakt en heeft bijgedragen. En ik zie zeker naar uit naar de verdere uitwerking en ook de samenwerking tussen de regeringen die wij inderdaad gaan pushen. Ik zie echt naar uit van de vruchten die zullen worden, die zijn afgeworpen van deze eerste bespreking na zoveel jaren als het samenkomen van de parlementen van Suriname, Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Nogmaals, onze hartelijke dank aan iedereen. En ik kijk uit naar wat wij van deze besprekingen deze week echt zullen kunnen maken ten behoeve van de bevolkingen van de landen zoals genoemd. Nogmaals, mevrouw de voorzitter, hartelijk dank voor uw inzet en voor alles dat is gedaan om dit mogelijk te maken. Dank u wel. Dank u wel. Dan hebben we dus de eerste inzichten van de voorzitters gehad. We hebben dat samengevat in een slotverklaring, een korte samenvatting in feite van wat we gedaan hebben. Mag ik aan Gertruida Looseng vragen, hoofd Communicatie, om dat even voor te lezen voor de pers? Ik lees u voor. Slotverklaring van het parlementair overleg tussen de Nationale Assemblée van de Republiek Suriname en de staten van Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Gehouden van 11 tot en met 14 februari 2019 te Paramaribo in Suriname. Van 11 februari tot en met 14 februari 2019 heeft in Paramaribo, Suriname, een parlementair overleg plaatsgevonden tussen delegaties van de Nationale Assemblée van de Republiek Suriname, de staten van Aruba, de staten van Curaçao en de staten van Sint Maarten. Tijdens deze besprekingen zijn aan de orde geweest wederopstart van het contactplan tussen de parlementen van de Republiek Suriname, Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Samenwerking op verschillende gebieden zoals agrarische sector, handel, toerisme, onderwijs, arbeid, sport, cultuuruitwisseling en innovatie, terwijl ook het belang van milieu en rampenbestrijding is aangehaald. De besprekingen over de wederopstart van het contactplan hebben geresulteerd in het besluit dat de samenwerking op parlementair niveau zal worden voortgezet, waartoe op 14 februari 2019 een conceptcontactplan is ondertekend dat aan de respectieve parlementen zal worden voorgelegd ter bekrachtiging. De besprekingen over de samenwerking tussen de landen hebben meer inzicht gegeven aan de delegaties in de specifieke behoeften en mogelijkheden tot bijdrage van onze landen aan elkaars economische en maatschappelijke ontwikkeling. De veldbezoeken hebben bevestigd dat intensievere economische samenwerking voor onze landen wederzijdse voordelen kan hebben. De inzichten ten aanzien van deze samenwerkingsmogelijkheden zullen aan de regeringen van de landen worden voorgelegd. Paramaribo 14 februari 2019 zal ondertekend worden door de voorzitter van de Nationale Assemblée, mevrouw Jennifer Siemens, de voorzitter van de Staten van Aruba, de heer J. Thijssen, de voorzitter van de Staten van Curaçao, de heer W. Millersen, en de voorzitter van de Staten van Sint Maarten, mevrouw Westcott Williams. Dank je. Dus dit is straks beschikbaar op de website, zoals u gewend bent. En ik denk dat we nu moeten overgaan tot de ondertekening van het nieuwe contactplan. Het is een concept natuurlijk, omdat altijd uiteindelijk de parlementen het laatste woord hebben. Elke delegatie, ook ik, gaat terug naar het parlement en het parlement keurt het goed. Zo zullen alle andere parlementen het goedkeuren en dan is er een nieuw contactplan tussen de landen.
bent u getuige geweest ervan dat er tussen onze landen nu een nieuw contactplan is getekend. Het is nog concept, omdat het formeel nog door de parlementen moet worden geratificeerd. Maar we verwachten natuurlijk dat onze parlementen die ons hebben afgevaardigd dit hernieuwd plan zullen ratificeren. Maar dan hoort u ook van ons op welke dag dat dan officieel in werking is getreden, omdat alle 4 parlementen dat moeten doen.